Welkom in het Centraal Museum in Utrecht. Vandaag gaan we hier kijken naar de tentoonstelling Ik ben gewoon hier. Een tentoonstelling die je oog in oog staat met handicap. Deze tentoonstelling is samengesteld door een samenwerking met het Centraal Museum en het Kreukel Collectief. Een groep van gehandicapte onderzoekers en kunstenaars. Wat we hier vandaag gaan zien is een prachtige tentoonstelling met allemaal verschillende kamers die je een nieuw inzicht geven in handicap en die je doet nadenken over wat de norm nu eigenlijk is en wat gebeurt er als je daar niet aan voldoet. In deze eerste kamer hebben we de staarkamer. Staren, kijken, gluren, bespieden. Wanneer is iets naar iemand kijken en wanneer is het gluren? En moet je daarvoor anders zijn? Is iets anders iets heel interessants of iets heel erg normaals? We zien hier verschillende werken en al deze werken komen of uit de collectie van het Centraal Museum of zijn gemaakt door ervaringsdeskundigen en mensen die ervaring hebben met handicap. Zo zie je verschillende werken uit de collectie die ons doen denken aan handicap of die een directe link hebben met een handicap of andere lichamen. Zoals bijvoorbeeld dit werk van Marlène Dumas, waar we de tripod, waar we verschillende, een afwijkend lichaam eigenlijk zien, vlak naast een werk van Matt Fraser. Ook zien we hier een prachtig schilderij van Bart Lek. En ik wil graag met jullie stilstaan bij deze 3 portretten van Erwin Olaf. Zoals deze kunstenaar vaak doet, zet hij mensen op een heel erg esthetische en mooie manier neer. In dit geval heb je een soort serie die in de jaren 90 stijl van popsterren is gemaakt. Hij heeft daarvoor modellen gekozen die een enorme charme hebben. Naast dat ze een charme hebben, hebben ze ook een verstandelijke beperking. Ze zijn gekozen om meerdere redenen dus. En dat brengt ook een beetje spanning met zich mee. Want ondanks dat ze natuurlijk zo mooi en glamorous willen worden afgebeeld, is het ook zo dat ze nog steeds het beeld van de kunstenaar verbeelden. Een speling waarin er eigenlijk ook weer gespeeld wordt met wie kijkt naar wie. Want die gehandicapte mensen in deze staarkamer, die kijken ook naar jou terug. Handicap is iets heel erg normaals. We vinden het overal. Toch is het iets dat in de samenleving vaak wordt weggestopt. In de volgende kamer zien we heel erg goed wat er gebeurt als handicap wordt weggestopt. In deze kamer gaat het over het instituut. Het heeft een veel andere sfeer dan waar we er net waren. Het is wat donkerder, er hangt een lichte geur van pepermunt, wat doet denken aan de steriele ruimtes van bijvoorbeeld inrichtingen waar we gehandicapte mensen vaak in wilden wegstoppen. Ook zien we hier zo verschillende werken, opnieuw weer uit de collectie en gemaakt door ervaringsdeskundigen. Sommige van langer geleden, sommige akelig recent. Een van de dingen die we hier zien is bijvoorbeeld een video over eugenetica. Iets dat nog steeds heel erg relevant is, maar wat we vaak in context plaatsen als iets uit het verleden. Ik wil met jullie stilstaan bij deze werken van Jan van Herwijnen. In 1919 werd Jan van Herwijnen opgenomen. Hij was in een crisis. Hij werd ook vrij snel weer ontslagen, maar die tijd in een inrichting heeft toch wat met hem gedaan. Hij merkte heel erg dat hij anders ging kijken naar het idee van een insider en outsider zijn. Wanneer ben je nou een buitenstaander en wanneer hoor je erbij? In deze grote portretten, gemaakt met krijt, laat hij verschillende mensen zien. Het zijn portretten van mensen die in een psychiatrische inrichting zaten. Een inrichting die hier zo om de hoek van het museum zit. Wat je ziet is dat deze mensen vrij direct en dichtbij komen. Ze zijn door het krijt heel erg zacht uitgebeeld. Ze kijken je vaak direct aan, zoals we hier zien. Waar deze vrouw rustig op een stoel zit, je eigenlijk direct aankijkt, haar armen gekruist heeft en grijnzend jouw richting uitkijkt. In haar glimlach missen verschillende tanden. En het geeft eigenlijk een heel erg
jolig en grappig effect. Je hebt helemaal een idee van wie dit karakter is. Jan van Herwijnen werd in één klap beroemd toen hij in 1920 deze werken liet zien aan de Herengracht in Amsterdam. Het was zo'n unieke manier van een inkijkje krijgen en een persoonlijk gevoel voor deze mensen krijgen dat hij zichzelf in Nederland op de kaart zette. Dat idee van gehandicapte mensen willen wegstoppen is iets wat we natuurlijk graag willen voorkomen. Wat eigenlijk niet helemaal schikt met hoe handicap in deze samenleving gevormd wordt. In de volgende kamer zien we dat heel erg goed. In deze kamer gaat het eigenlijk heel erg over het protest. Over wat nu als je als activist opstaat. Wat als je er tegen ingaat en eigenlijk jouw plek in de samenleving gaat opeisen. In deze kamer zien we verschillende werken van mensen die de barricades opgaan. Die door middel van kunst, door middel van demonstraties en door middel van performance art een statement maken over waar ze staan en hun punt willen maken. Ook zien we dit prachtige werk van Shannon Finnegan. Er staat op, ready to put my feet up, rest if you agree. Uit protest ga ik daar dan ook bij zitten. En ik kijk zo naar dit werk van Noli Katz. Als gehandicapte is het vaak moeilijk om de barricades op te gaan. Vaak komt dit door ontoegankelijkheid. Maar zoals schrijver en kunstenaar Johanne Hetva al heel goed zegt, het is moeilijk om een baksteen te gooien als je niet eens je bed kan uitkomen. En Noli Katz, deze kunstenaar, die laat zien dat je je bed niet eens uit hoeft te komen om een kei van een statement te maken. Je ziet hier zo dat ze in haar bed ligt en tussen de witte lakens bijna verdwijnt. Ze heeft een zwart harnas aan dat haar eigenlijk vastbindt aan het bed, als het ware. Wat heel bijzonder is aan Noli's manier van werken, is dat ze een hele hoop alvast uitdenkt. Eigenlijk verzint ze een heel concept wat haar moeder vervolgens helpt om te realiseren en te fotograferen. Maar wat houdt Noli nou eigenlijk aan dat bed gebonden? Is dat haar lichaam of is dat misschien ook de maatschappij? Terwijl we ons zo tussen de lakens bevinden, gaan we naar de volgende kamer. Kom maar met me mee. In deze kamer hebben we een totaal ander gevoel. Het is hier warm, het is hier knus. Het voelt eigenlijk als een fijne knuffel. Je ziet hier zo verschillende werken. En het is allemaal vormgegeven in een kamer die rond is en warm. Er loopt tapijt tot op de muur door. En we hebben verschillende werken die zowel recent zijn als wat ouder. Het gaat heel erg over de beleving van het lichaam. Over wat sexiness nou eigenlijk is. En hoe je lichaam er ook uitziet en hoe je ook voelt. Het lichaam is natuurlijk een plek waar ontzettend veel genot ook vastgehouden kan worden. Iets waar ik heel erg van geniet is de samenspeling van deze 3 werken. Allereerst omdat ze liggen. En ik hou zo verschrikkelijk veel van liggen. Wat we zien bij deze werken is eigenlijk dat ze allemaal spelen met een schaduwwerk. Een schaduwwerk die wilderige, heerlijke lichamen nog meer benadrukt. Het eerste werk van Moesman zien we heel goed een surrealistische stijl, waarbij een lichaam zo tastbaar wordt gemaakt dat ik bijna het idee heb dat als ik het aanraak, dat ik mijn vingers ga verliezen in het vlees. Bij dit werk van Amy Dikke zie ik het lichaam weer op een heel andere manier. Door middel van schaduwwerk en uitsnijding voelt het bijna alsof ik met mijn vingertop zo haar lichaam en alle rondingen heb gevoeld. Lichamen zijn natuurlijk iets wat ontzettend afhankelijk is van een schoonheidsideaal en normen die door de maatschappij worden bepaald. Ook in dit werk, waarin ik heel erg duidelijk die vormen weer kan voelen, door de bergen en de kreukels van een lichaam kan voelen, zien we eigenlijk dat dat ideaal weer terugkomt. Want wat is nou mooi en wat is niet mooi? Kunnen we dat niet gewoon zelf bepalen? En die hele norm, die is eigenlijk toch ook saai.
Wat als we daar nu eens aan voorbij gaan? En dat is precies wat we zien in de volgende kamer. In deze kamer zien we goed wat er gebeurt als we die creativiteit en die expressie van gehandicapte mensen de vrije loop geven. In deze kamer zien we eigenlijk een soort van alien wereld. Een plek die helemaal anders aanvoelt en waarin een bepaalde onbegrensdheid te voelen is. Vooral in dit werk van Sue Austin, waarin je haar in een aangepaste rolstoel door de zee ziet zweven. Ze bevindt zich in een compleet nieuwe wereld, die gebruikelijk eigenlijk ontoegankelijk voor haar is. Je ziet dat ze eigenlijk op een heel vrije manier, een droomachtige manier, door deze zee heen zweeft, langs de prachtige koraalriffen en visjes. En eigenlijk geeft het me ook een idee van de toekomst. Want hoe ziet de toekomst eruit? En is dit een toekomst die mogelijk is? Als jij nu door deze tentoonstelling bent geweest en deze thema's zo hebt gezien, thema's van opsluiting, van discriminatie, othering, maar ook een stukje creativiteit, onbegrensdheid, vrijheid. Waar sta je nu dan? Is dat hetzelfde? Is dat anders? Ik wil graag met jullie afsluiten met een prachtig gedicht van Piet de Vos, een gehandicapte dichter waarvan ik het laatste alinea van een gedicht zal voorlezen. Kreupel, ja, kreukel de kunsten. Drum met je enige hand, dans je spasme. Beeldhouw je blinde blik, gebaar je verzen. En bevolk bovenal musea, podia, agora met gekreukte, echte mensen. Ik ben Maarten de Winter en ik heb vandaag voor jullie deze rondleiding gedaan als rondleider, kunstenaar, activist en kreukel. We hopen dat je hier zo naar de tentoonstelling komt in het Centraal Museum in Utrecht om te kijken naar Ik ben gewoon hier. Tot 24 augustus kan je hier komen om deze beleving zelf te ervaren. Dank je wel.